Ik ben Anja Zijlstra en ik ben de sterkste vrouw van Friesland. Ik ben Lisa van Balen en ik ben Fries kampioen vrachtwagentrekken. Hoe hebben we hem elkaar getroffen? Ja, bij Wout. We hebben elkaar bij Wout getroffen. Ik kwam er al en zij kwam later daar ik te trainen. Nou, Wout is op een gegeven moment hij gestopt. Ja, en toen ben we hier in Lauwert gekomen. Oh. 220 kilo. En ben je hem nooit nog competitief richting elkaar? Ja, dat keer wel. In de trainingen valt het mooi, maar... In een wedstrijd wel. In een wedstrijd zitten we altijd wel vrij dicht bij elkaar. Dus we trainen samen, vriendinnen samen, maar we zijn ook wel zware tegenstanders van elkaar. Ik deed aan wielrennen en nou, ik kreeg heel erg les van de rug, het lukte niet meer. En advies van de neuroloog wie sterker worden, de rug moet sterker worden. Ja, toen ben ik wat begonnen met krachtsport en nou, al gauw hier ze me vregen van nou, was net als de wielflipwedstrijd van. Nou, toen was ik gelijk tweede. Ja, toen wie het, dat wie het begin van. Hoe gek moet je wezen? Nou ja, toch wel een beetje gek, denk ik. Ja. Ja, het is leuk om te doen. Het is fijn. Het is jezelf steeds meer uitdagen en steeds meer sterker zien te worden. Dat is leuk. En hoe kan het dat je hem zo goed mogelijk erop zit te kennen? En met deze sport is het niet altijd fijn om andere mensen... die zeggen ook, ja, ik wil wel met je meetrainen. Of nou, dat is niet altijd even prettig. Dus, en wij voelen elkaar altijd wel aardig aan. Ja, dan doen we leuke dingen van. Toen ergens even door naar de sauna of nou, 2 weken een weekendje voort moest je het aan. En binnen meestal zich er dan bewust van dat ze 2 hele sterke vrouwen iets in hoe aan het steen, hè? Die vraag krijgen we in de sauna wel altijd. Want ze zien natuurlijk wel dat we gespierd en sterk zijn. En dan nou, als ze door, dan vragen ze het wel. Ja. En wat verneem je me nou in privé van? Want je bent natuurlijk hartstikke sterke vrouw. Zit dat je soms ook nog in de waai of is dat soms juist heel handig? Nou, soms bijvoorbeeld op het werk of andere dingen, dan maken mensen er wel eens wat misbruik van. Dan zeggen ze, oh ja, dat kan Lisa wel even doen. Hiervoor zat ik in de zorg, als dan iemand was gevallen of zo. Dan denken ze, oh ja, dan kan Lisa wel even doen. Maar dat is wel heel anders. Ja. Ja. En soms is het ook wel weer, nou ja, ik zit in de zwaar en ja, dan is het werken en dan mag dan ik nog trainen. Ja, een gemiddelde training is gewoon 2-3 uur. Dus dat mag nog in de werk je dan nog doen, of ervoor. Ja, dat is soms wel eens... Het neemt wel tijd in beslag, ja. En dan fiets je hem te geren even op, want ik heb begrepen dat je hem ook nog bij elkaar in de buurt bent. Ja, klopt. Ja. Altijd op fiets kun je op het fiets. Oh, die inbrekkers die kunnen mooi in huis doorslaan. Je hoort je net te komen, nee.